Nou, eerste keer Wijzigtpark. Eerste voordeel is al duidelijk, het parkeren. Want wij parkeren hier dus, dat is plek zat, zoals je ziet. En het park is daar, dat is maar een klein stukje lopen. Dus dat is eigenlijk al een voordeel. Er zitten al allemaal mensen, er komen ook veel mensen aan. Ik moet alleen even kijken waar nou de ingang is. Geen idee. Vanwege de nieuwigheid ga ik eens even kijken hoe het hier nou gaat. Mensen schelden zo op de nieuwe locatie. Dus Dus we gaan eens even kijken wat het hier brengt. Ik wil helaas niet naar binnen van de organisatie. Helaas. Doe je jas dan. Dat is dus het eerste geval al. Drankjes mogen dus niet naar binnen. Wordt echt tegengehouden. Nou, die controle. Ja, oké, ze keken wel. Ze keken wel. Maar. Worden al vriendelijk begroet hier door de jongens. Hoi. Hoi. Wij komen eens even kijken hoe het hier is. Gewoon boef, man. Hè? Gewoon boef, man. Gewoon wat? Gewoon boef. Gewoon boef. Dat versta ik niet. Begrijp ik niet. Weet je wat betekent een boef? Nee, boef. Oh, een boef. Ah, joh, dan nee, joh, man. Weg, gek. Onzin allemaal. Welkom. We hadden gewoon een gezellige avond van maken, toch? Graag gedaan. Eens even kijken. Nou, er zijn wel een hoop mensen. Sterker nog, het is al hartstikke druk. Jee. Het is wel erg tegen de zon om te kijken, ja. Nou, het is hier echt druk. Dus waar, het is misschien maar goed dat er nog mensen in het Wantuitpark zijn gaan kijken, want die hadden er hier nooit meer bij gekund. Kijk. Nou wil ik heel graag een biertje drinken. Maar dat valt dus niet mee. Er staat hier een gigantische rij. Ik heb wel hier in de auto, maar ja, dat mag dus niet. Beetje vervelend. Emmy heeft maar 3 kwartier hoeven te wachten, gelukkig. Allemaal een biertje. Jongen, jongen. Dan heb je ook wat, hè? Nou, dat was hem. De eerste parkies in het Wijzigtpark. Een beetje stroef begin, vond ik. Het was heel erg wennen. Wennen in de zin van ander soort publiek. We kenden niemand. Allemaal onbekende gezichten. Ja, dat is een beetje raar, maar het is echt zo. Ja. Maar het publiek was hier heel erg leuk. Want al bij het tweede nummer zongen ze mee en klapten mee. Het bier halen was een drama. Je staat gewoon een half uur in de rij om een biertje te halen.
Daar waren ze gewoon niet op berekend. Dan willen ze dus dat je bier koopt. Alleen ze kunnen het niet aan. Dus dat was echt, echt een minpunt. Voor de rest, ik kan alleen maar zeggen, gewoon allemaal komen. Hopen dat ze het volgende week wat beter op orde hebben. Want ik neem aan dat ze hiervan leren. Dat het niet zo lekker liep. Het was druk. De muziek was kut. Want die Peter Koelewijn die zeikte alleen maar over zijn leeftijd. Over hoe oud hij was en hoe jong wij waren. En dat wij wel niet wisten wat een 78 toerenplaat zou zijn. En jullie zullen wel niet weten wat Veronica is en weet ik het allemaal. Wat dat betreft was het minder. Maar het was al met al, viel het reuze mee. Dus volgende week gewoon weer en dan is het alleen, het is een beetje donker. Volgende week is Hans Dulfer. En ik rij, want jullie hebben gezopen. Nou, we hebben 3 bier op. Daar hebben we dus 3 keer 3 kwartier over gedaan. Tot volgende week.